Alsjeblieft, probeert u het zich te herinneren. U keek me aan en u gaf me een andere naam. Dulcinea, Dulcinea, eens gaf u een vrouw de naam van Dulcinea, en het klonk alsof ik engelen hoorde fluisteren. Schenk mij een keer nog die naam van Dulcinea. Schenk mij een keer nog die glans, die gouden glorie van Dulcinea. Misschien was het toch geen droom. U sprak van een droom en van een roeping. Roeping? Dat u moest vechten en dat het er niet toe deed of u zou winnen of verliezen, als u die roeping maar bleef volgen. De woorden. Zeg mij de woorden. Een droom. Een onmogelijke droom. Kunt u het zich herinneren? Een macht. Met geen macht te verslaan. Het zijn uw eigen woorden. Een last. Veel te zwaar voor mijn schouders. O, u moet het zich herinneren. Een weg die geen ander durft gaan. Een strijd. Zonder uitzicht of kans. Ja. Een hart. Onbereikbaar en ver. Ja. Een greep. Ook al falen mijn krachten. Naar het licht van een fonkelende ster. Ik dank u, mijn heer. Maar ik pas nog betaamt u, vrouwen. U op uw knieën voor mij. Mijn heer, u bent ziek. Ziek. Een dolend ridder ziek, wat eren en wonden, hoe vaak hij ook valt, steeds weer zal hij opstaan en wee de boosaardigen. Sancho! Meester! Mijn wapenrusting, mijn zwaard! Nog meer tegenslagen! Tegenslagen, avonturen, mijn vriend! Gij gouden trompetten, ik hoor uw geschal dat mij roept voor het komend gevecht. En waarheen ik ook rijd in dit hartstranendal, rijden trouw aan mijn zijvrouw en knecht. Ik ben ik, Don Quixote, nobel heer van La Mancha. Het lot roept dat wij moeten gaan. Een onzichtbare hand voert mij naar mijn bestemming. En wee hen die ik straks versta. Meneer! Meester! Wee hen die ik straks versta. Glorie wacht mij! Ik ga... Mijn heer! De profundis clamo a te, Domine.
elke droom een macht met geen macht te verslaan. Een taak door geen mens te volbrengen.